Nou, goeddag hier, dames. Oh, wacht even. Ik moet even de cameraman instrueren om de camera goed vast te houden. Henk, hou de camera goed vast, jongen. Nou, Houston, geen problemen. Houston, hebben we geluid? Ja, hebben we geluid. Houston? Houston? Nou, in ieder geval, even tussenstop. Voor Mita en ook al die andere demonstratiehoppers. De demonstratiehoppers. Stelletje getraumatiseerde narcisten met grootheidswaanzin en een collectieve waan of psychose, zo gezegd. Onze wereldverbeteraars die ons op kosten jagen door allemaal van die maffe demonstraties te organiseren die geen zin hebben. Ja, jullie hebben het recht om te demonstreren. Nou, dat bepalen ze. Nou, dat wordt 100 man om te demonstreren. Nou, dat gaat een verschil maken. Je kan beter een drup op een gloeiende plaat. Kijk het spetteren. Dus, voor al die mensen. Ik heb Mita gezegd, nou goh, bel even, zoek mijn nummer even op. Een aantal, mijn nummer zweeft ergens rond op het internet, maar ik heb er ook een beetje laten driften. Want ik kreeg gelijk zulke verhalen van, en de hele over de adoptie en dingen. En dat ze mij met mijn trauma en mijn adoptie wou helpen. Nogmaals, ik heb geen trauma van mijn adoptie. En ik kom uit een laboratorium, toevallig uit Cali, Colombia. En bla bla bla, echt hele lappe tekst, echt niet normaal. Ik denk dat het is, de wimpertroela. Die anderen ook, die begonnen ook over, ja, invideren, dit en dat. En het zijn een stelletje campers en asociale en het zijn een stelletje hersenloze, weet ik voor wat. Dat was die een of andere oma met die religieuze kruisen in de oren. Nou, daarvoor zou ze ook branden in de hel. En allemaal mensen die denken wat te snappen of denken wat te weten. Ze weten geen eens wat ze niet weten. Nee. Nou, heel ernstig en heel vervelend. Moeilijk irritant. Die denken wat zijn. Die denken dat hun filmpjes wat uitmaakt. Of op een hele onbeleefde manier onze minister-president aanspreken. Of quasi stalken. Ik zeg dus gewoon stalken. Stedelijke verordening voor het Binnenhof en Katshuis en weet ik veel wat allemaal. Stedelijke verordening. Jan van Zaan heb het al een keertje eerder verpest in Utrecht. Nu in Den Haag. Nou weet je wat een koekenbakker joh. En al die klanten ook. Met de Thierry Bidet. Thierry Bidet moet lachen om Karin Marie, weet ik voor wat, Stalker, Glenn Close, Fatal Attraction. Die enge Karin Marie met de hoe is het met je ziel, hoe is het met jouw ziel, Karin? Nou, die zo zwart als de nacht, geloof me nou. In jezelf beklag, in je gezeik en de buren helemaal gek maken met hun toeten en alles. En je vriendje van gek zetten, Karin Marie. En dan onze minister van frikandellen en vaccins en gezondheid en ongezondheid. Hugo, meneer de Jonge, de Junk. Die met Lady Gaga loopt te flirten en met al die anderen, met die Pizzagate en al die Hugo de Jonge. Die allemaal echt een satanist met zijn enge schoenen. Ja, goed, die schoenen, hij heeft ook Illuminati schoenen met die driehoekje erop met die ogen erin. Moet je maar even kijken, alle schoenen van Hugo de Jonge, de Junk. Junk geleerd, Junk gedaan. Maar in ieder geval, nou die dan, die Hugo de Jonge loopt te stalken. Met de hoest met je ziel en die wil een paar boeken geven. Als er nou een moslima met een Koran achter Thierry Bidet elke dag bij het Binnenhof en zo. Thierry Bidet achtervolgen met een Koran, een moslima. Dan zou je me moeten horen piepen, joh. Maar als Hugo de Jonge wordt gestalkt door een of andere psychopathische Efteling heks. Karin Marie, weet ik voor wat hoe ze heet. Die echt, verschrikkelijk zegt. Kijk, dat is met alles zo. Je denkt, oh ja, leuk. Leuke nieuwe serie of leuk nieuw product of wat dan ook. En dan merk je dat het toch Megaperls is versie 13. Dus die eerste Megaperls waren ook goed. Maar dan heb je weer nieuwe van weer andere wasmiddelen en toestanden. Nou, of de zoveelste versie van bullshit. En mensen die denken dat ze met YouTube filmpjes de wereld gaan veranderen. Nou, met hun stalk gedrag. Zoals Karen Marie met Hugo de Jonge. Hoe kom ik nou daar weer terecht? Ik weet het niet. Dat ze allemaal nep zijn en over Mita, hele lappe tekst van Mita, houd er alsjeblieft op. Mita, het zijn toch je echte ouders in Nederland. Ze hebben je voor de gek gehouden. Je bent hier geboren, je bent gewoon uit een bloemkool gehaald of zo, of weet ik van wat. Die zitten allemaal helemaal vast in het verleden. En maar klagen en dit en dat. En elke mogelijkheid om hun onvrede te kunnen ventileren op basis van belachelijkheid.
En absoluut geen onderzoek doen en er helemaal niks van snappen. Nou, dan moet je dat aan de demonstraties zien overlaten van Nederland. Die we samen met de Videre collectief onder de verrekijker hebben. En met het Videre collectief waarin ik met heel veel van hun gedachtegoed absoluut niet eens ben. Ik vind dat ze ook door een roze bureau kijken met heel veel zaken rond... In ieder geval. Ik ga weer even verder met relaxen en de Homo sapiens sapiens bestuderen. Voor iedereen die in Utrecht die geintjes dacht te maken met Timo John Smit. We gaan even kort terug vanaf 2013 tot en met nu. Het is jullie vergeven. Jullie hebben mijn genade en mijn barmhartigheid, mijn liefde, mijn begrip. En al begrijp ik niet dat jullie zo dom waren om mij te onderschatten. Ja, dus daarmee heel veel succes voor al die charlatans en vrijmetselaars en toneelspelers en mafkezen en gangstalkertjes en neppolitieagenten en politici die allemaal denken dat ze wat zijn, weet ik veel wat, ik ken ze allemaal. Tenminste, allerlei overal, van GroenLinks tot SP, tot noem maar op. Jullie mafkezen, jullie houden niet van Holland, jullie houden niet van kaas en melk. En jullie vrezen God niet en jullie zijn een stelletje duivels. De doodskult in Utrecht die ik dan ken, stelletje satanisten, viesrikken, Illuminati wannabes. Ik zeg Illuminati wannabes en mensen die denken dat ze de arts kennen. En allemaal van adel en vrijmetselaars en allemaal wannabes. Nou, die willen allemaal iemand zijn en die zullen nooit iemand zijn. En ik ben niemand. Mijn naam is Nobody. Niente nombre Quiñones uit Cali, Colombia. Ja, kruis je mij, dan kruis je het pad van God en de duivel tegelijk. Niemand is in controle. Nee, ik ook niet. Maar ik wens al die charlatans ontzettend veel succes met hun leugens. Want wie een web weeft van leugens komt erin verstrikt raken en sterft van de honger. Maar weef je een web van leugens met velen, dan raak je erin verstrikt. Zak je door dat web heen, door het gewicht van de leugens. En dan kom je met een buik vol honger dood te vallen op de grond. Ja, wacht maar jongens. Wacht maar. Jullie dachten Timo John Smit te kruisen en voor de gek te houden. Jullie hebben jezelf voor de gek gehouden. Want iedereen die een vijand is van Timo John Smit, niente nombre Quiñones, Colombiano, huurling van God, John Wick. Iedereen die een vijand van mij is, is een vijand van zichzelf. Want ik lieg niet. En jullie wel, en dat is het verschil. Jullie zijn doorzichtig en ik ben transparant. Veel succes.